Ta-ta-ta-ta! Dit is Handige Henkie, uw hulp in en rondom het huis. Special edition voor de boys of the beuk. Hey, vind je dat ook zo handig? Dat wij in een tijd leven dat je tik, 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 bol.com, Amazon, AliExpress, hoe heet ze allemaal. Je kan alles gewoon bestellen. Gewoon met je benen op de bank. En soms moet je wat langer wachten, maar vaak ook al binnen één dag besteld. Tingeling aan de voordeur. Alsjeblieft, meneer. Nou, supermodern natuurlijk. En zeker handig ook in de tijd waarin wij nu zitten. Dat je niet naar de winkel kan. Hé, hey, maar hoe ging het eigenlijk vroeger? Nou, toen Handig Henkie klein was, toen moest je overal zelf naartoe. Naar elke winkel. Nou, krijg je niks van, hoor. Hé, en hoe ging het nog verder terug in de tijd van de grootouders? Nou, de stapelbed over grootvader en moeder van Handig Henkie. De Romeinen. Ja, hoe ging dat toen? Nou, die maakten heel veel dingen zelf. Ja. En nou ging vandaag mijn bezem kapot. Dus ik dacht, nou weet je, ik heet toevallig ook Handig Henkie Romein. Dus ik ga mijn naam eer aan doen. Ik ga zelf een bezem maken. Dus ik ben even naar het bos gegaan. En ik ga eens even kijken of het mij gaat lukken om hier een bezem te maken. Hout is hier natuurlijk genoeg. Dus ik heb een mooie stok gevonden. En die ga ik ombouwen tot steel. Ik heb een hakbijltje meegenomen. Dus ik ga hem eerst even wat korter maken. Hoppa, bezemsteeltje. Even met mijn mes wat takjes eraf snijden. Kijk eens aan. Dat is deel 1 van mijn nieuwe bezem. En dan nu stap 2. Ik moet zorgen dat er ook een bezempje aankomt. Daar heb ik takjes voor nodig. En nou zeggen ze altijd dat je het beste berkentakjes kan nemen. Dus ik ga even om me heen kijken of ik een berkenboom zie. Ik zie hier achter een berkenboom liggen. Dus wie weet zitten daar wat takjes aan of ligt er wat op de grond. En anders moet ik gewoon even takjes van een andere boom nemen. Nou, dat nemen jullie me vast niet kwalijk, hè. Nou, het gaat lekker zo. Ik heb al een aardig stapeltje. En volgens mij moet het hier wel mee lukken om een bezempje te maken. Maar dat doe ik even lekker thuis. Want het is best wel een beetje koud hier. Het is ondertussen ook al een beetje donker geworden buiten. Ik ben wel lekker in mijn schuurtje. Nu is het tijd om de goede takjes eigenlijk uit te zoeken. Dus een beetje op lengte te maken. Zodat we een fijn bezempje krijgen die heel veel kleine pluisjes opveegt. Zo, dit nog even. Hoppa. Wat een klus, man. Nou, mijn takjes zijn klaar. En dat wordt een mooi bezempje. Dus dan is het nu tijd om de zaak aan elkaar te maken. En waar doen we dat mee? Met ijzerdraad. Helaas, niet dus. Want mijn voorouders, de Romeinen, die hadden wel ijzer. Maar daar deden ze andere spannende dingen mee. Zoals oorlogsapparatuur maken en zo. Maar ze hadden geen ijzerdraad. Ja? Dus ik denk dat ik het beste gewoon touw kan gebruiken. En dat gaat volgens mij ook prima. Ik maak eerst even een inkeping in de steel van de bezem. Wel even uitkijken, hè, met zo'n mes. Want die dingen zijn scherp. Daar doe ik het touw tussendoor. En dan als ik zo de takjes er tegenaan leg en ga wikkelen, dan zit het allemaal lekker aan elkaar vast volgens mij. Nou, eens even kijken of dat werkt. Zo, netjes, hè. Alle takjes vast aan de steel. Touwtje eromheen, super stevig. En nu moet hij nog even naar de kapper. Om alle haartjes even recht te maken. Hartstikke. En hartstikke. Sorry, jongens. Gaaf, hè? Een bezempje. Gewoon uit de natuur. Ja. En nou eens kijken of hij doet. Nou, het is maar één manier om erachter te komen natuurlijk. En dat is gewoon proberen. En daarvoor ga ik naar binnen. Dat is de grote test. Hij doet het perfect. Mijn eigen bezem. Super trots. Haha. Misschien denk je wel van ja, Handig Henkie, wat moet ik nu gaan doen dan? Want wij hebben gewoon een bezem, dus ik hoef er geen te maken. Nou, dat hoeft ook niet. Maar ik daag je uit om als jij weer in de natuur komt, om eens te kijken of jij ook iets kan maken van dingen in de natuur. Een lepel bijvoorbeeld, of een pijlenboog, of misschien wel een stoeltje of een mandje, wie weet. Dus gebruik je creativiteit. Nou, het is nu donker, maar als ik weer in de natuur kom, dan heb ik ook een plan. Ik denk dat ik een stofzuigertje ga fixen. Ja, vanmiddag in het bos zag ik ook een olifantje lopen. Ja, dat
bracht me op een idee. Zijn jullie nog? Ah, ja. Hey, weet je wat ze net aan me vroegen? Henkie, hey, jij kan ze goed bezig maken, hè? Zou jij misschien ook tandenborstels kunnen maken? Ha, zie je het voor je? Even die superkleine takjes. Nou, ik ga mijn best doen. Ik weet nog wel leuke takjes te staan. En als je die in je mond doet, dan voel je iets anders. Hey, later!